Maar het ook erg moeilijk bij fases. En niet door 11 spelers bij België, maar wel door 2, 3 spelers. Ja, en ik kreeg net ook de vraag van... het begin is weer niet goed, maar... Het ligt niet altijd aan jezelf. Hè. Als je ziet Hazard, Mertens, hoe die goal valt. Ja. Je mag niet klappen als trainer van de tegenstander, maar moet je wel onderkennen. Dat is ook grote klasse van hun. Maar aan de andere kant hebben we het ook redelijk bespeeld. En bij momenten goed gevoetbald. Goede goal gemaakt. Het was een fase dat we beter waren. Dat we nog een bal op de paal schieten. Maar hij kan ook nog aan de andere kant vallen. Maar dat ligt ook wel aan de individuele kwaliteit bij België.